Lukas, hoofdstuk 23. Ik wil vanmorgen met een vraag beginnen. Heel eenvoudige vraag. Bent u een christen? Bent u een christen? Daarmee bedoel ik, vertrouw u enkel en volledig op de Heere Jezus, zijn offer aan het kruis, voor uw eeuwige redding en zaligheid. En doet u dit in de wetenschap dat u absoluut niets kunt doen om uzelf te redden. Met andere woorden, u kunt uw hemel niet verdienen. Nu, ik hoop dat uw antwoord op al die vragen ja is. Dat het uw verlangen is om hem te volgen, de Heere Jezus te volgen met heel uw hart. Als het antwoord op die vragen nee is, wil ik u aandringen om tot de Heere Jezus te komen, uw hart aan hem te geven. Vraag hem om uw zonden te vergeven en uw hart te komen om u een eeuwige toekomst te geven. Dat is noodzakelijk. Anders heeft u geen eeuwige toekomst, maar enkel een eeuwigheid van pijn, verdriet, lijden, met andere woorden een eeuwige verdoemenis. Zeg maar de hel. En als u die vragen niet begrepen heeft, u bent niet zeker, ja, zou ik heel graag met u persoonlijk een gesprek hebben. Dan kan ik naar u luisteren. Wat precies verstaat u niet? Wat is niet duidelijk? Om te proberen om daarachter te komen, waar staat u vandaag voor de Heere? Maar als u toch deze vragen met ja beantwoord hebt, u hebt ja, ik ben een christen, de Heere Jezus woont in mijn hart, hij is mijn Heere, ik wil hem dienen, ik wil hem volgen, dat is mijn eerste, grootste verlangen. Dan, hopelijk stelt u vragen zoals, ja, hoe kan ik hem volgen, hoe kan ik hem dienen, hoe kan ik hem verheerlijken, hoe kan ik voor hem leven? Wat moet ik doen? Nu, dat zijn belangrijke vragen, heel belangrijke vragen. En het is heel fijn als u dat verlangen heeft om de Heere te volgen. Te doen wat hij van u verwacht, op zijn manier. En verlangen om goed voor de Heere te leven, uiteraard niet om uw hemel te verdienen, dat zult u zeker vast weten. Dat is toch onmogelijk. Dat is wel de bedoeling dat u hem steeds beter leert kennen. Dat is de bedoeling bij vrijwel alle belangrijke relaties in het leven. Maar er is één aspect van het volgen van Jezus dat vaak in onze tijd een beetje verwaarloosd wordt. Een beetje uit de mode gevallen, zou ik het zo kunnen stellen. Goed voor de Heere te leven is één zaak en een heel belangrijke ding. Maar ja, even een vraag om te zien, is iedereen wakker? Wat is het tegenovergesteld van het leven? De dood, jawel. En in deze zondige wereld, ja, hoort de dood bij. Eén ding om voor de Heere goed te willen leven en te volgen. Maar goed voor hem te kunnen sterven. Hoe kan ik voor hem goed sterven, op een goede manier sterven, tot zijn eer, dat hem de lof brengt, tot aan mijn laatste ademstocht. Zal ik zingen tot uw eer? Dat zingen wij af en toe in een oude lied. We zingen dat niet zo vaak meer, maar er zit een waarheid in dat het een klein beetje vervaagd is, verdwenen is, maar ja, de dood hoort erbij. Niet zo aangenaam daarover te spreken, maar dat hoort erbij. En de Heere, hij is Heere boven alles wat in het leven is. Zelfs de dood ook is hij niet de oorzaak van de dood. Maar hij is en blijft Heere. En mijn tekst van morgen gaat om iemand die wel goed heeft gestorven voor de Heere. En het is de 2 versen uit dat gedeelte dat broeder Benjamin net voor ons voorgelezen heeft in Lukas hoofdstuk 23. En ik wil focussen op de versen 2 en 43. We lezen daarin Gods woord.
Hij, de misdadiger, hij zei tegen Jezus: Heere, denk aan mij als u in uw koninkrijk gekomen bent. Jezus zei tegen hem: Voorwaar, ik zeg u, heden zult u met mij in het paradijs zijn. En ik spreek over deze bereirvolle misdadiger aan het kruis en ik wil de aandacht op dit onderwerp doen focussen. En de titel van de prediking van morgen is een vraag: hoe zullen wij sterven? Ik heb het niet over de omstandigheden, dat kunnen wij niet bepalen. Dat hebben we niet gewoon in de hand. Maar met welke houding, met welke gezindheid gaan we sterven op dat ogenblik? En ik heb hem uitgekozen als een soort testcase, voorbeeld voor ons van morgen. Hoe zullen we sterven? Nu, we zullen straks vanuit deze tekst de lessen trekken. Kan niet anders. Prediking, dat moet op Gods woord gebaseerd zijn. Toch wil ik beginnen met een aantal algemene opmerkingen die met betrekking tot de redenen waarom onze samenleving in het algemeen en ook christenen in het bijzonder minder aandacht geven aan de dood dan in het verleden. Ik vrees dat wij als christenen veel minder op onze voorvaders in het geloof lijken en veel meer op de samenleving rondom ons. En wat de dood betreft horen wij bij een samenleving die absoluut in verwarring is met betrekking tot de dood. En we gaan dat later deze week zien, zo de Heer het wil. De Benjamin heeft al verwijzing gemaakt naar 31 oktober. Dat feest, de volledige naam, All Hallows Eve, afkorting Halloween. Nou, wat is dat ten diepste? Dat is een feestviering van de dood. Al de dode geesten, ze krijgen de vrijheid 1 nacht om los te gaan zweven en doen wat ze willen. En als ze opgeroepen worden, welke schade kunnen ze aan? Het is een feest voor de dood. En wat heb je dan op de volgende dag, op 1 november? Hoeveel mensen gaan naar een grafplaats, een kerkhof ergens, gaan huilen voor het graf? Nou, ik stel de vraag aan onze samenleving, aan individuele mensen. Ja, mensen, wat is het? Moeten we de dood vieren of moeten we gaan huilen? We weten het niet. En we gaan meer van die verwarring krijgen deze week. Is het een feest of moeten we verdrietig? Wel, dat is gewoon een teken van de verwarring in onze samenleving. En onze samenleving wil zich wijs maken dat wij de dood kunnen kloppen. Luister naar de taal die mensen spreken, soms uitdrukking zoals kanker kloppen. Kanker kloppen? Oh ja, als iemand van kanker genezen is, ja, dan zijn we blij natuurlijk. Voor hen en voor hun gezinnen, voor hun vrienden, dat is fijn. Maar die persoon zal toch doodgaan, vroeger of later. Dat is de realiteit. En er zijn talen zoals hartziekte overwinnen. Nou, als iemand hartproblemen heeft, ja, ik ben zelf hartpatiënt, blijkbaar. Ja, ik merk niets van, eerlijk gezegd, maar ik zie nu ook niet. Maar ja, dat weet ik niet, maar je kunt het niet overwinnen. Als ik nooit meer in mijn leven nog een hartinfarct ga krijgen, ik ga op een of andere manier dood. Hartziekte overwinnen. Dat aspect. Maar we gaan sterven. Of dementie doen verdwijnen. Als iemand ooit de medicatie of een behandeling daarvoor vindt, fijn. Maar toch, die persoon die onder dementie, die gaat vroeger of laat dood. Zulke uitdrukkingen tonen een onderliggende misleiding. Een misleiding, een misvatting. Dat wij ooit op een dag zelf de dood kunnen overwinnen. In onze eigen kracht, zonder de Heere God.
Nu, wetenschappers en de meeste andere mensen trouwens weten natuurlijk dat dit onmogelijk is. Dat kan niet. Dit is maar toch één aspect van onze samenleving dat totaal nep, fake en misleidend is. Maar andere tekenen. Het algemeen gebruik van anti-aging crème, botox, plastische chirurgie, noem maar op, speciale diëten, fitnessprogramma's en sommige van die dingen, ze hebben een beetje hun plaats. Ja, ze geven een anti-aging cream of zo. Maar dat neemt niets af van het feit, we gaan toch dood op een dag. Wees realistisch, wees echt, wees waar. Die houding in onze samenleving, het hoort bij een bredere overtuiging dat het niet noodzakelijk is om oud te worden. Eeuwige jeugd, klinkt dat aantrekkelijk? Ja, misschien wel. Maar dit vals idee wordt ook gemotiveerd door een sterk verlangen om over de dood niet na te denken. Zeker niet nadenken over hoe wij de dood gaan aanpakken als het zo ver is. Wij als een samenleving, we willen alles doen om die vraag, die kwestie te vermijden. Niet daarover te moeten nadenken, laat staan daarover praten. En er is nog een ontwikkeling in onze maatschappij geweest die deze houding een beetje in de hand gewerkt heeft. De meesten onder ons, we maken het niet meer mee dat wij direct op het ogenblik van iemands sterven, dat wij aanwezig zijn. Dat komt omdat de meeste mensen nu sterven ofwel in een ziekenhuis of in een verzorgingsinstelling. Een beetje verwijderd van de bredere publiek. Verwijderd voor een stukje van familie en van vrienden. Er zijn minder mensen die nu het meemaken. Ze er niemand zien sterven op het oog. Ja, natuurlijk. Dat gebeurt nog af en toe in uitzonderlijke omstandigheden. Maar dat heeft ook een rol gespeeld. Veel minder mensen de ervaring hebben om iemand te zien sterven en dat feit dat maakt het gemakkelijker om de dood te negeren. Daarover niet te moeten nadenken. En zo kunnen wij onbewust denken misschien, plots sterven of in ons slaap sterven, dat is de beste manier om te sterven. Nu de Bijbel, Gods onfeilbaar woord, geïnspireerd door de Heilige Geest, leert ons een andere aanpak. Het geeft ons voorbeelden van vrome mensen, oprechte mensen, godvruchtige mensen die bewust over hun vertrek van dit leven dachten. Ik heb niet zo levensverzekering nemen of je begrafenisplannen. Ja, dat heeft ook zijn plaats, dat kan ik ook wel zeggen. Maar ik bedoel, deze mensen, ze namen de tijd om afscheid te nemen van anderen. Ze hadden een idee. Ze wisten niet precies wanneer ze dit leven moesten verlaten, maar ze hadden een idee. Het komt, het nadert. Denk aan Jacob, de woorden die hij sprak met zijn zonen in Genesis, hoofdstuk 49. Ga het niet opzoeken, maar de moeite waard om dat te bestuderen. Wat is zijn nadruk? Denk aan Mozes met het volk Israël. In Deuteronomium 33-34, broeder Benjamin heeft hoofdstuk 34 voor ons voorgelezen van morgen Mozes zijn taak was klaar en de Heere zei tot hem, ja, je mag de berg opklimmen. En ik zei dit ook afgelopen dinsdag in de Bijbelstudie. Het is interessant, Mozes, je gaat het beloofde land niet binnen. Je mag de berg klimmen en je mag het kijken en dan sterf. Ja, interessant. Ja. Heeft iemand ooit dat tot u gezegd? Ja, nu sterf.
Wel, het is duidelijk, Mozes wist dat zijn tijd gekomen was, maar zijn afscheidstoespraken. Denk aan koning David als hij tot zijn zoon Salomo sprak in 1 Koningen hoofdstukken 1 en 2. Denk aan onze Heer Jezus, zijn woorden met zijn apostelen in Johannes hoofdstuk 13 tot en met 16. Denk aan Paulus, zijn woorden van afscheid tot de oudsten van de gemeente te Efeze in Handelingen 20. De moeite waard om te zien, wat vertelt hij? In het besef, in de kennis, ja, ik kan jullie niet meer zien. Wel ja, in de eeuwigheid wel natuurlijk, maar op dat ogenblik, in die omstandigheden. Nu, deze toespraken geven wel praktische dingen door. Zoals het voorbereiden van een begrafenis, ja, dat is altijd praktisch. Nu, als je geen aandacht ooit daaraan geschonken heeft, dan doe dat. Je kunt je familie, je gezin, wat zorg sparen. Als je zegt misschien, welke liederen wilt u voor uw begrafenis? Dat die gezongen worden. Is er een bepaalde tekst die u zou het graag hebben dat het voorgelezen wordt vanuit Gods woord, of zelfs de tekst van de prediking? Dat is één zorg minder voor uw gezin als u niet meer hier bent. Maar ja, ik wil haastig toevoegen, ik wens dat aan niemand dat het direct gaat gebeuren, maar het is goed om over deze dingen na te denken, dat is gewoon praktisch. Maar mijn punt hier is, in al die toespraken die ik net genoemd heb, door Jacob, door Mozes en door koning David, dat is niet de nadruk. De praktische zaken, jawel, ze worden genoemd, vermeld, maar de focus is op de toekomst en hoe de luisteraars moeten omgaan in het geloof en vertrouwen op de Heere. Dus de persoon zelf, de stervende, ligt niet in de belangstelling. En het gaat ook niet om ziekte en lijden, dat is ook niet de focus. Die persoon was bezorgd over de toekomst en die roept mensen op, blijf op de Heere vertrouwen, blijf hem volgen. Een soort inspiratie nu. Om zoiets te kunnen zeggen, dit betekent dat je jezelf op de dood, je moet jezelf voorbereiden. En dan kom ik, uiteindelijk, sorry de inleiding is een beetje lang vanmorgen, maar we komen uiteindelijk tot deze misdadiger aan het kruis. Nu, hij moest eerst van al in orde met de Heere komen en dat is gebeurd. Nu deze tekst hier, Lukas 23 en de woorden van Jezus in vers 3 en 40, dat is een van 7 gezegdes van onze Heere vanaf het kruis. Het is interessant, 3 van de 7 zijn te vinden in ditzelfde hoofdstuk. Nu, voor diegenen die notities willen nemen, ik zal de ganse lijst even rap doornemen. Eerst tussen het 3e en het 6e uur, dus 9 tot 12 uur onze tijd, denk ik. Lukas 23, vers 34, bad de Heere Jezus voor diegenen die hem gekruisigd hebben, Vader, vergeef het hen, want ze weten niet wat zij doen. Dan zijn tweede gezegde was, vers 43 van mijn tekst van morgen. Jezus zei tegen hem, voorwaar zeg ik u, heden zult u met mij in het paradijs zijn. Derde was te vinden in Johannes evangelie hoofdstuk 19 en vers 6 en 27. De Heere zorgt voor zijn eigen moeder. Hij zorgt dat de apostel Johannes haar naar huis moest nemen om voor haar te zorgen. Vrouw, zie uw zoon en zie uw moeder, tot Johannes. Dan tussen de uren van 12 tot 15 uur. 12 tot, ik ben mis, die waren de uren van duisternis over de ganse aarde. Ik
Geen woorden werden gesproken tijdens deze uren, maar rondom het 9e uur, rondom 15 uur in de namiddag, toen onze Heer stierf, 2 keer lezen wij dat hij gesproken, mijn God, waarom hebt u mij verlaten? Hij riep tot zijn hemelse Vader. Nu, die woorden zijn te vinden in Matthäus 27, vers 46 en Marcus 15, vers 34. Dan zijn 5e gezegde is te vinden in Johannes 19, vers 28, in vervulling van de profetie van Psalm 69, vers 22. Ik heb dorst. Ik heb dorst. Dan zijn 6e gezegde, 2 versen verder, Johannes 19, vers 30. Het is volbracht. Ja, wat een troost zijn die woorden niet voor christenen. Ja, de Heere heeft het gedaan van begin tot einde. Er is niets toe te voegen, niets kan ook daarvan weggenomen worden. We hebben geen nieuwe offers nodig, geen Rooms-Katholieke missen waar het wordt herhaald als het absoluut, het is volbracht. Geen offers meer, nooit. Er is 1 offer, dat is voldoende. En dan het laatste, de 7e gezegde van onze Heere, Lukas 23, vers 46, zijn allerlaatste woorden. Vader, in uw handen beveel ik mijn geest. Nu, Lukas had aandacht voor deze misdadiger. Matthäus en Marcus vertellen niets over zijn bekering. Lukas wel. De andere 2 schrijvers van het evangelie vertellen dat diegenen die met hem gekruisigd waren, ze spotten ook met hem. En dat is het. Maar in de loop van de namiddag, wanneer precies dat weten we niet. Er is iets gebeurd in zijn hart, een verandering is gekomen. Hij is tot inzicht gekomen. Er waren mensen die inzicht hadden, die niet tot geloof kwamen. Pilatus had een bepaalde inzicht over onze Heer. Ik vind geen schuld in hem. 3 keer heeft hij die woorden gezegd. De hoofdman over 100 rondom het kruis, hij zei, dit was zeker een rechtvaardige. Er waren mensen die een bepaalde inzicht hadden, maar toch, bij ons weten zijn ze nooit tot geloof gekomen, maar deze misdadiger wel. En Lukas, dat is het evangelie. Er is ook meer oog voor mensen die wij een beetje marginaal kunnen noemen. Dat is niet bedoeld als een belediging aan Matthäus en Marcus, maar in Matthäus' evangelie is meer nadruk op Jezus als koning. Het heeft een klein beetje een meer een Joodse smaak, dat evangelie. Nu in Marcus nadruk van Jezus als dienstknecht. Maar Lukas, hij benadrukt Jezus als een universele redder voor iedereen die tot hem komt. Iedereen, zelfs diegenen die een beetje aan de rand van de maatschappij zijn. Die krijgen meer ruimte, meer vermelding in het evangelie. Nou, Lukas, ik heb het over Samaritanen. Ik heb het over vrouwen die absoluut behandeld werden als tweederangse burgers. En deze misdadiger, ja, wie wilde zich met hem associëren? Ja. Lukas, onder de leiding van de geest, hij heeft het genoteerd. En wat een dag was het niet voor deze misdadiger. De dag begon voor hem waarschijnlijk in een of andere gevangenis. Dan werd hij naar het kruis geleid en genageld aan het hout. Daar ontmoette hij de Heere Jezus. Daar kwam hij tot geloof. En waar was hij aan het einde van de dag? Ja, paradijs. Wauw, wat een dag. Ja. Ik zou het zeggen in mijn moeder, from prison to paradise in one day. Ja.
gevangenis naar het paradijs. Als dat niet levensveranderend is, dan weet ik het niet meer. Wat een dag. Maar zijn voorbereiding, de voorbereiding van deze man over zijn eigen dood, wel, ik heb 3 opmerkingen heel rap in dit verband. Deze man, hij sprak in zijn stervende uur tot de juiste persoon. Heere Jezus, denk aan mij. Denk aan mij, ik verdien het niet, ik ben een misdadiger. Deze ook naast ons, ik verdien mijn straf. Het was alsof hij durfde bijna niet naar Jezus komen. Ik ben zo erg geweest. Ik mag niet. Maar Jezus kon hem helpen. Hij riep niet tot geesten, hij klaagde niet over zijn lot. Hij kwam gewoon tot Jezus. Is er iemand hier? U bent onzeker. Wat zou gebeuren met u als u zou sterven? Zelfs vandaag. Kom tot Jezus Christus. Hij is de enige die u kan helpen en begeleiden en steunen. Deze man kwam tot de juiste persoon. En hij sprak Jezus met eerbied aan. Hij noemde hem Heere. Heere. En hij erkende dat Jezus in een koninkrijk zou komen. Hoeveel kennis had hij precies over Jezus en over het koninkrijk? Hij had iets gehoord. En ja, natuurlijk. Waarom heeft God de Vader Jezus Christus vanuit de dood opgewekt? Ja, verschillende redenen, maar één daarvan. Om hem op een troon te zetten. Op de troon van koning David. Handelingen 2, vers 30 tot en met 33, vooral vers 30. Zoek dat een keer op een keer. Jezus ging in een koninkrijk komen en deze misdadiger, hij wist iets daarvan. En het derde is, hij erkende dat hij zich moest omkeren van de zonde en bekeren tot Jezus. Hetzelfde als voor iedere mens. Iedere zondaar moet dat doen. De zonde belijden, berouw tonen en gaan tot Jezus. En hij vroeg enkel en alleen dat Jezus hem zou herinneren op een moment in een vage, verre toekomst misschien. Maar dan het antwoord van Jezus, En hier heb ik 3 opmerkingen over zijn antwoord van de Heere Jezus. Adembenemend. Adembenemend, absoluut. Nummer 1, Jezus, de Zoon van God. Hij had tijd en hij nam de tijd voor deze arme zondaar, deze misdadiger. Waar was Jezus op dat ogenblik? In vreselijke pijn. Hij hing aan het kruis, hij was aan het sterven. Je zou bijna denken, hij zei, laat me met rust. Ik ben pijn, mijn hart doet zeer. Maar Jezus nam de tijd om tot deze man, deze misdadiger, deze marginale te spreken. Waarom? Hij toonde berouw. Er was een bepaalde ogenblik dat Jezus niets te zeggen had tegen de grotere Pilatus, vorst van Judea, koning van Judea, ja. En Herodes, koning van Galilea. Hij wilde gewoon een wonder zien. Jezus zei niets tot hem. Geen woord. Dat is een van de ergste dingen wat een mens kan overkomen. Dat God zegt, God zelf, ik heb niets meer tot u te zeggen. Niets. Zo was het bij Herodes, het was niet zo bij deze misdadiger. Hij toonde berouw. Jezus luisterde naar hem. Jezus sprak tot hem. Tweede, Jezus verzekerde hem. Jezus gaf hem de verzekering. Hij gebruikte het woord voorwaar. Voorwaar. Vers 3, Jezus zei tegen hem, vers 43, voorwaar.
Nu, waarschijnlijk kent u niet zoveel Nieuwe Testamenten Grieks, maar u zult zeker het woord amen herkennen. Dat is overgenomen uit Hebreeuws, een woord gebruikt in talloze andere talen. Het betekent, zo is het. Het is vast en zeker. Wees zeker daarvan, voorwaar, voorwaar. 25 keer zegt Jezus dat in het Johannes-evangelie of zoiets. Jezus wilde deze man de zekerheid geven. Voorwaar, zo is het. De man kon zeker daarvan zijn dat Jezus hem hoorde en zijn gebed verhoorde. Een derde, Jezus gaf hem veel meer dan hij kon bidden of denken. En klinkt dat niet naar het gebed van Paulus in Efeze 3, vers 20 en 21, meer dan wij kunnen bidden of denken. De Heere geeft ons zoveel meer rijkdom. De man vroeg enkel aan Jezus, oh, denk aan mij een keer. Herinner mezelf ooit een keer op een dag. Nou, wat zei Jezus? Je zult vandaag, heden, met mij zijn. Heden zult u met mij. Wow, in het paradijs. Wat is paradijs? Gewoon een ander woord voor de hemel. Zoek 2 Korinthe 12, vers 2 en 4 op een keer. Paradijs. Jij zult met mij zijn vandaag. Deze dag. Nu, heden. Prachtig. Heere Jezus, hij nam tijd voor deze en hij neemt tijd voor iedere zondaar die met berouw tot zich komt. Maar hij vernedert de arrogant, hij vernedert diegenen die onverschillig zijn. Maar de oprechte zondaar die tot hem komt, ontvangt hij met open armen. En dit geeft hoop voor christenen. Voor alle christenen. En u kunt met dingen in uw leven zitten, breng die bij de Heer. En het kan van alles en nog wat zijn. Verdriet over uw omstandigheden. U worstelt met een of andere ziekte. U gaat door een moeilijke periode. Of u staat voor een moeilijke beslissing. Of u heeft onlangs iemand dierbaar verloren. Het kan van alles zijn. U bent gewoon onzeker vanuit u. Breng de dingen bij de Heer. Kom in oprecht vertrouwen op hem. Hij zal u helpen. Hij zal u nabij zijn. En dit geeft hoop voor ongelovigen. Diegenen die met berouw zich bekeren. Die zich klaarmaken voor de eeuwigheid. Hoe zullen we voor de Heer leven? Een belangrijke vraag. Maar laat ons de vraag niet vergeten. Hoe zullen wij sterven? Gaan wij in onze stervende uren tot Jezus gaan in onze gedachten. Dat wij, hoe dan ook, wanneer dan ook, en dat weten we, wanneer we dit leven moeten verlaten, dat we klaar voor zijn. Dat wij op een manier ook mogen sterven tot de eer en de glorie van onze Heer. Wel mogen de Heer ons daarin helpen. Amen. Laat ons bidden. Onze Heer, u bent de God van het leven. U geeft het leven. En wij zijn op dit ogenblik hier op aarde. Maar Heer, u geeft ook het eeuwige leven. En wij zijn blij en dankbaar dat het zo is. En we zullen voor de alle eeuwigheid dankbaar zijn. Maar Heer, we leven in een zondige wereld, een gevallen wereld, waarin de dood ook daar is. En wij moeten ook op een dag sterven. Deze misdadiger, hij kwam tot u in zijn stervende uur, o Heer. En velen van ons hier vergaderd in deze zaal, Heer, wij zijn al reeds tot u gekomen, maar Heere, we moeten steeds terugkeren tot u van nieuwe kracht iedere dag.
Help ons ook, wanneer het zover is in onze stervende uur, aan U te denken. En laat ons anderen roepen om tot U te komen, Heere, de God van het leven. Wij vragen het in Uw dierbare eeuwige naam en uit genade. Amen.